koffie met gebak is er van de morgen voor de toekomstige bewoners van de nij te bouwen huizen. Sylvana is een van de jongste nije bewoners van de wijk. En zij maar de eerste peel heien. De omwoners moeten ze stade gewoon accepteren dat de riegjehuizen er komen. Maar het er maar eens is het nog heel tijd net. Aan de andere kant, nu het zover is, moet het ook maar snel gebeuren en klaar zijn. Nevens de bewoners van Blitzaart giet net al in het wengenot achteruit. Ik de weerde van het huis zal omleeg gaan. Ja, dat denk ik ook wel. Normaal heb je wat meer uitzicht en dat wordt nu toch bedorven. Dus dat geeft denk ik wel een waardevermindering van de woningen hier. De omwoners hebben officieel nog 2 weken de tijd om bezwaar te maken in de procedure. En dat zal misschien als gevolg hebben enkele vertraging. Wij zien die risico's niet dat het plan net teruggaat. Als we net starten. Hier we net hier mooi koffie en gebak, mooi de bewoners dit moment vieren. Hoe denk je dat de buurt daar hier dan het zien shot dat je hem hier komen? Dat is een hele goede vraag. Ik denk dat wij gewoon positief zijn en kinderen meenemen en het buurt een stuk gezelliger maken. De nije bewoners hoop je voor de criisdagen in haar nije huis te wenjen.